Goedemiddag en welkom bij Joet. Grote belangstelling voor het PvdA-debat in de Blokhuis Patten in Ljouwert. Een thuiswedstrijd voor kandidaat-partijleiders Lut Jacobi van Wergeer en Noord-Ljouwter Diederik Samsom. Altijd te laat. Precies als naar de kapper. Ik kreeg zoveel opzettingen over mijn haar. Ik denk dat moet ophouden. Er staan 50 stoelen klaar, maar er kwamen wel 400 mensen op het debat. Oh, de taskogers zeggen de 4 kandidaten haar zelfs presenteren. De nieuwste peilings lieten zien dat Noord-Ljouwter Diederik Samsom het goed docht. Ik hoop dat wij deze partij weer nieuwe energie kunnen geven en haar daarmee weer terug kunnen brengen daar waar die hoort. Gewoon als sterke volkspartij in het hart van de samenleving. Op 16 maart wordt bekend waar de partijleden kiezen haar als de nieuwe politiek leider. Om de bouw van een nieuw Tialf-stadion van de baan is, kan het Reetriedersboen KNSB net meer garanderen dat de topwedstrijden op het Jereveen blijven. Dat maakt het boen van de middag bekend op een persconferentie in Tialf. Een Lietse Moanelien liet een meerderheid in de steden witte net te veel voor de bouw van een nieuw Tialf-stadion naast het voetbalstadion. In plaats daarvan moet de bestaande ijsbaan voor 50 miljoen euro opknapt worden. De KNSB kan van de middag een voorzichtige reactie op dat nijs. Wil Tialf, topsport, recreatierieden en evenementen houden, dan zucht het boem maar in een oplossing. Als je dat allemaal op één plek zou willen hebben, als je het goed wil combineren, dan moet je denk ik naar een 2-banen-optie. De tasissing dat het topreetrieden in Tialf bloot, wil het boem nog net jaan. Consteert de fracties hebben wel onjoen dat ze die garage wil gaan willen, dat ze de plan stiepje. De 43-jarige Louter, die begin november onhouden is voor het bezit van bennenporno, is notaris. Hij had een lied zelfstandig kantoor in Ljouwert. De man is intussen op non-actief zet door de notariële beroepsorganisatie. De politie had vrienden invallen in op 12 locaties en daarbij de computers van de notaris in beslag namen. De man is doen naar verhoor vrijlitten en mat nog voor de rechter verschijnen. De traditionele reisdij van het SKS-koetsiesielen op Vreed is van 2013 nou op de tiersje in de tweede week. Dat is vanmiddag besletten op de algemene ledenvergadering in wat zijn. Het vaststel van de verhoring in het wedstrijdschema komt van skipper Gerhard Pietersma van Jennewoord. Vreeds werd er nou nog zield op een vluizen bij Eerlahuizen. De waard van de middag naam van voorzitter Boa Westerdijk. Vicevoorzitter Peter de Jong neemt zijn functie oer. Alle keertvelden in Friesland moeten waasjes en vretemiddags iepen wezen en het boersblad weer zin moet ophouden. Hoe deze vastzetten wil keertboen KNKB waasje in discussie met de leden. Het boer vindt dat de vereniging zelfs verantwoordelijk worden moeten voor de toekomst van de keertsport. Er komt ook een neetfonds voor keertverenigings met Jildpine. In dat fonds zit 10.000 euro. Sint-Niek wordt zo'n deze week alle nachten scherp in de gaten houden. Net op de politie, maar toch een eigen borgerwacht. Vrijwilligers rieden ombaat de hele nacht terug het dorp. Onleiding is het gruttetal inbrakende alroende tijd. Het wie haast alle weken raak. En daar hadden Sint-Nieksters geen haar nocht van. Nou, oktober, november is het dan heel zo gebeurd. Ten aanzien van inbrekerij en busjes en dat busjes en ZZP'ers en verbouwbedrijven leeg hellen binnen. We kennen een paar ZZP'ers die nog net zo lang voor zichzelf binnen. Die krijgen naar het busje hebben en voorladen hebben mark. Nou, die liggen net altijd even lekker op bed. We hebben het laatst op 1 nacht binnen 2 busjes leeg hellen. Nou, dat is toch wel redelijk vol van het dorp, of net? Na zo'n wedstrijd zonder oefening, hoe er juist lang omlet, werden ze een feestje vierd worden in het Cambuurstadion. De Ljouwerters versloegen Volendam dik verzinnen met 4-1. In de eerste helft valt maar 1 goal en die wordt makkelijk terug Melvin de Leeuw. Prima actie, goed schot, 1-0 voor Cambuur. Maar krijgt na het skoft een invaller. Ahahoui komt helemaal vrij en bloedrestig, 1-1. Maar Cambuur liet het er net bij zitten. Bob Schepers, prima actie, knappe vastzet en dan een kunstig hakje van Charles Dissels. 2-1 voor de Ljouters. En dan dit, een volslaan verkeerde vromspielbal bij Volendam. Sammer in de voeten bij Mark de Vries. En die werd er wel riet mooi. Prachtig wibberke, 3-1. En het slotakkoord is voor debutant Marco van der Heijden. Lang uitskekelen door een leesblessure, maar hij bekroont zijn debuut met een goal. 4-1. Ja, heerlijk. Ik heb er lang op moeten wachten. Dus we zijn al in maart en het waren meer speelminuten. Maar als je dan meteen mag scoren, dat is echt heerlijk. Ja. Echt heerlijk. En dan nog het waar. Joen opklarings, maar ik kans op een buiken. De temperatuur is zakken naar een graad of 4 of 5. Nachts zit er kans op mist en die mist die verdwijnt pas in de middag. Dan liet ik de Sindemsjen al direct nog een lietse kans op een buiken. Hoe die wordt het zo'n 11 graden en er zit een matige zuidenwind.
En dan zou je het nijs, daarna is je naar Heer, Regionet en naar Tomke. En om 6 uur is er weer een nijjoerd. Graag tot dan.